Welkom bij Topnames, iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab in Amsterdam. We maken bij Topnames vervolgverhalen. Dat kan ook eigenlijk bijna niet anders als je zo lang bezig bent als wij bezig zijn, 10 jaar. Nicolas Piel, je bent van Surfly en je bent hier 6 jaar geleden bij ons te gast geweest. Ik ga straks nog even praten wat er in die 6 jaar is gebeurd. Maar eventjes voor wie niet iedere uitzending ziet, wat doet Surfly? Wij maken Cobrowse software. En dat is software waarmee je mee kan kijken wat iemand doet op je website. En toen we begonnen waren het, ik had het laatst of net even nog gekeken, dat filmpje, dan zeiden van, nou, wij maken software waarmee je mee kan surfen. Dus eigenlijk bijna hetzelfde. Ja. Alleen de focus is wel iets anders. Want toen was het op het punt dat we naar South by Southwest gingen. En we hadden nog van, nou, we hadden een verhaal erover van, nou, het is makkelijk dat je mee kan kijken met je moeder of met je oma, dat je mee wil surfen. Maar het is, wat we nu zien is dat... Ja, dat eigenlijk onze techniek voornamelijk wordt gebruikt door klantenservice afdelingen, die dan mee willen kijken met hun klanten. En dat is, ja, dat is de techniek die we nu hebben. Het gaat eigenlijk altijd om online diensten. Altijd online diensten en altijd webgebaseerd. We zijn altijd puur webgebaseerd. Dus als je iets wil doen op je desktop, daar zijn wij niet de techniek voor. Dus het is echt puur een weboplossing, zodat je kan zien wat iemand doet op je website. Ja, toch zei je dat toen eigenlijk ook al. Want je vertelde toen dat het idee eigenlijk ontstond toen jij zelf bij een helpdesk werkte. Ja, ja, ja. En dat je natuurlijk allemaal vragen kreeg van mensen van... Die waren aan het worstelen op een of andere internetsite. En dan dacht je van, hé, als ik nou even mee kon kijken. Dan Absoluut. En ik denk, wat als je zo ziet, waar in het begin dachten van, oké, dat kunnen we gaan doen. Waar zetten die techniek neer? En ik heb een technische achtergrond, dus ik hou van technische oplossingen maken. Maar nooit echt sales gedaan. Dus de eerste 4 of 5 jaar dat we ermee bezig waren, dachten we, nou weet je wat, we zetten iets moois neer. Dat gaat zelf en het gaat vanzelf lopen. We kijken af en toe naar Google Analytics en die nummertjes die komen allemaal. Zo werkt dat niet helemaal. Maar de techniek die we hadden neergezet, die werd wel sterk genoeg. En we begonnen ook steeds beter door te krijgen waar eigenlijk onze niche zat. En wat eigenlijk goed werkte bij onze oplossing. Hey, voordat we daarover nog wat meer willen weten, wat er dan gebeurd is. Die techniek even... want de meeste mensen kennen wel, zeg maar, de desktop sharing programma's. Ja. Daar moet je altijd dingen voor installeren. Dat is er van jullie niet, hè? Hoe werkt dat? Ja. En dat is eigenlijk ook datgene waar denk ik ons het hele team het meest enthousiast over is. Maar wat wij kunnen doen, is we kunnen een willekeurige website pakken en die aanpassen en daar software aan toevoegen. En dat is al vanaf het begin deden we dat. Alleen ja, dat is een beetje vaag. Als ik dit nu vertel, dan is het heel concreet. Ik zit een website te bekijken. Ja. Ik heb jou aan de telefoon. Ja. Je drukt op een knop en dan komt er misschien een pincode als de klant dat wil. Ja. Dan geef je die pincode door over de telefoon. Want mijn pincode is 3214. Een medewerker vult het ergens in. Ja. En die ziet dan meteen wat je aan het doen bent op de website. Ja. Dus alleen op dat tabblad waar je op dat moment bent. Als je naar een ander tabblad gaat, zien we dat niet. Als je iets op je desktop doet, zien we dat niet. Dus het blijft puur en alleen op de website. Sluit je het tabblad, is ook de hele verbinding weg. En daarmee maken we het eigenlijk veilig. En voor wie is het dan? Want je zei net, we hebben die niche gevonden van wie het meest waardevol is. Wat voor soort bedrijven zijn dat? Ja, het zijn, wij focussen heel erg sterk op financiële dienstverleners en dan met name verzekeraars. Die hebben een complexe flow en die snappen ook dat eigenlijk de klantervaring heel belangrijk is. Dus dat zijn bedrijven die kijken naar de relatie, de NPS, het verhogen van NPS. En daar verwachten ze dat met het oplossen van problemen van klanten, dat ze die ervaring kunnen verhogen. Ja. Ja, maar om het concreet te maken, in toenemende mate, je noemt verzekeringsbedrijven, verzekeringen sluit je tegenwoordig online af. Ja. Ik zit halverwege zo'n onboarding, ik loop vast en er staat helpdesk en ik bel die helpdesk. Precies. En vervolgens kan iemand tegen mij, die kijkt gewoon even mee, die zegt, ja, maar je bent vergeten dat in te vullen. Ja, precies. Ja. En dat is eigenlijk hetgene wat we dan ook geleerd hebben. Want in het begin dachten we van, nou, het is voor iedereen handig, je kan het altijd doen. Maar ja, je hebt natuurlijk al de tools, waar met je moeder zit je misschien gewoon, wat is het? Je gebruikt gewoon Apple of FaceTime of Skype of Hangouts. Dus daar hebben we geen toegevoegde waarde, want dat kan je al doen. Maar met een contactcenter die gewoon op de website zit, kan je niet eens vragen van, weet je wat, ik voeg je even toe op Skype en dan gaan we meekijken. Dus wij kunnen dat simpeler maken. En wat je nu ook ziet, die trend, want je ziet natuurlijk chatbots, je ziet de self-servers, de self-server journey, dat moet allemaal steeds makkelijker worden. Dus eigenlijk willen de klanten helemaal niet dat je de helpdesk belt. In het geval dat je belt, wil je wel een goede ervaring hebben en juist dat je eigenlijk heel goed geholpen wordt. Mm-hmm. En dat gat daartussen,
Daar spelen wij nu op in. Dus dat als iemand het iets niet snapt, dus de journey niet snapt, want je wil eigenlijk dat de online journey zo simpel mogelijk is, maar in het geval dat je dan iemand nodig hebt, ja, kan die je toch helpen en ondersteunen. En dan geven ze meteen ook nog die kennis dat, oké, hier liep je vast, misschien moet je dat aanpakken, zodat je dan vervolgens dat kan verbeteren. Ja, en dan kom je dat in januari 2014 bij ons vertellen. Ja. En eigenlijk heb ik in de tussentijd heel weinig van jullie gehoord. Ja. Zijn we 6 jaar verder, het is 2020. Ja. En zie ik opeens dat jullie vorig jaar, jullie hebben een mega investering opgehaald van 2,5 miljoen geloof ik. Ja, 2 miljoen. Ik zie persberichten, ik zie internationale avonturen, samenwerkingen met grote internationale partijen. Wat is er de afgelopen, hoe komt het dat je eigenlijk heel lang onder de radar zit en dan opeens het afgelopen jaar zo hard groeit? Want dat concludeerde ik uit de berichten die ik las. Nou, ik denk dat het met name komt door de waarde van sales en verkoop. En gewoon daadwerkelijk gewoon ook vertellen van nou, dit kunnen we doen en dit werkt. Maar ik denk, dat is niet zo dat we de jaren ervoor niks gedaan hebben. We hebben ook daadwerkelijk een techniek gebouwd die gewoon zo goed is, dat als mensen dan daadwerkelijk zien wat we aan het doen zijn, ze denken, vrek, het werkt. Dus wat je... Toen... Maar is er ergens in die afgelopen 6 jaar een soort tipping point geweest? Ja, dat je, weet je wel, van een start-up die aan het knokken was om die markt, die niche te vinden, naar nou, wat ik nu constateer van eigenlijk een... Ja, een succesvol schalend bedrijf. Ja, ik denk dat er 2 dingen zijn geweest. Er kwam een ander bedrijf, dat was ReadyTech, een Amerikaanse investeerder. Die heeft geïnvesteerd in ons, omdat ze zagen wat we konden met onze techniek. Toen die erbij kwam, begonnen met ook, ja, opeens krijg je een miljoen waar je dingen mee kan doen. Waar je ook wat kan experimenteren met verkoop. Ja. Dat was eigenlijk het eerste moment dat we gewoon verkopers gingen... Ja, want je zei, daarvoor zaten we de analytics van de site te bekijken. Precies, het komt wel. Dus nu gingen we echt daadwerkelijk gewoon een strategie bedenken. Weet je wat, misschien moeten we even wat rondbellen en kijken wat werkt. En dat werkte. Dus er kwamen bedrijven die daadwerkelijk zeiden, nou, dit is best wel interessant wat jullie aan het doen zijn. En het tweede wat erbij gebeurde is dat co-browsen, dat was toen we in 2014, ik weet niet of we toen al hadden over co-browsing, eigenlijk is dat een term die al heel lang bestaat. Iedereen wil al heel graag iets doen, maar dat is nu pas, sinds een jaar, dat het echt iedereen daarna aan het zoeken is. En ik denk dat dat met name komt door die hele sterke focus op juist self-service en chatbots. Dus iedereen probeert dat te automatiseren, maar dat gat wordt steeds groter. Oh, ja. We moeten dat oplossen. En dat is juist nu... denk ik, wat ons helpt. En wat erbij komt, is omdat er andere spelers zijn die dat ook pretenderen te kunnen, maar dan niet helemaal dat goed werkt. Als je dan een techniek hebt waar je toch echt in hebt geïnvesteerd, die dan wel werkt, ja, ik denk dat dat nu de stap is. Ja. Of in ieder geval het punt is. Hey, als je zegt van wij doen dit beter dan anderen, wat doen jullie dan? Want, ik geloof zo dat het heel ingewikkeld is en tegelijkertijd klinkt het heel simpel. Ja, het klinkt echt super simpel. Ja. Ja. Dus wat doen jullie beter? Ja, en dat is hetgene waar ik nu blij mee ben. Dat we nu, want wat we dus gedaan hebben, in het begin probeer je te vertellen wat je aan het doen bent. Dan denk je, oké, mooi, leuk dat jullie dat kunnen doen. Maar wat wij kunnen doen, is dat wij een willekeurige website pakken en die kunnen aanpassen en er dingen aan toe kunnen voegen. En wij gebruiken dat voor het co-browsen. Maar juist het zeg maar dynamisch aan kunnen pakken van een website en daar iets mee kunnen doen, is iets wat uniek maakt. Dus bij heel veel van die andere oplossingen, bijvoorbeeld, je hebt 3 soorten oplossingen om dit te kunnen doen. Je hebt bijvoorbeeld WebRTC, schermdelen, dan heb je gewoon iets wat op je computer zit, of misschien in je browser zit, dat alle pixels doorstuurt. Nou, dat gebeurt niet veel en dat is in het begin, kan je ook zeggen van dat is misschien zelfs een concurrent voor ons. Maar je hebt ook co-browsen, dat moet iets op de website zitten. En dat kan dan daadwerkelijk zien wat op de website zit, alleen op die specifieke pagina waar het op geïnstalleerd is, en dan doorsturen naar iemand anders. Maar wat we zagen is dat zeker met grotere klanten, ja, die hebben niet controle of niet zo makkelijk controle over alle pagina's die ze beheren. Bijvoorbeeld als je kijkt naar een hele grote verzekeraar, als je zegt van je moet even je website aanpakken of aanpassen. Nou ja, ze hebben 10 teams met allemaal sprint, misschien over 3 jaar dat we iets kunnen plannen of dat allemaal hebben. Bij ons is dat dus niet nodig. Bij ons kunnen wij door onze server draaien en dat aanpassen en dat toevoegen. En dat stukje, dat is vrij ingewikkeld om te doen. Maar dat is ook hetgene wat voor ons het interessantste is, het mooiste is. Want we kunnen daar meer mee doen dan datgene wat we nu aan het doen zijn. Hoe hebben jullie... Die sales geleerd, wat jij zei, eerst dacht je van kwaliteit gaat vanzelf, hè? Dat op zich fijn zou zijn natuurlijk. Ja.
Maar hoe is dat gegaan? Hoe is jouw leertraject van de sales gegaan? De juiste mensen hebben die je daarbij kunnen helpen. Dus toen er een jongen, Tariq Valente, bij ons kwam, dat is gewoon echt een sales kanjer. En in het begin kan je dat niet oordelen. Ik ben technisch, dus ik kan van een technisch iemand kan ik in de gaten hebben van of iemand goed is of niet goed is. Bij sales is dat veel lastiger of je dat hebt. En ja, die hebben vaak een mooi gesprek en die kunnen dat wel mooi neerzetten. Dat is sowieso precies. Ja. Maar daadwerkelijk echt iemand die goed is, dat heb ik nog niet eerder gezien. En wat ik nu zie, is dat als je echt een goed iemand hebt, dus iemand die vol overtuigd is van hetgene wat hij aan het doen is, die gaat ook in zijn vrije tijd, is hij ermee bezig. Die is gewoon zo enthousiast over zeg maar, zijn beroep en zijn drive, dat hij daar altijd mee bezig is. Dat zie je ook met ontwikkelaars. Als je met hen in een kroeg zit, hebben ze nog steeds over code. Ja, en dat denk ik ook, als je dat zie je met een goede marketeer of een goede sales iemand, die is gewoon zo vol van zijn passie. Ja. Dat, ik denk dat we nu dat soort mensen ook bij Surfly hebben. Ja. Hey, die eerste jaren dat je er nog minder mee bezig was, hadden jullie van het begin af aan al goede investeerders om dat te kunnen doen? Ja. We hebben wel echt geboft. We hebben vanaf 2012 hadden we Linde Mobile, een seed investeerder. En die heeft ons wel echt veel ruimte gegeven om te groeien en ook fouten te maken. Dus dat was wel prettig. Hey, je bent nu een jaar of 10 met dit onderwerp bezig. Wat maakt dat het leuk blijft voor je? Ja, dat is, eigenlijk is dat hetgeen nog steeds de kern wat we doen. Wij kunnen dus iets doen waarmee je dat, als je dat laat zien aan mensen, dat je ze verrast. Dus dat is iets, ik vind het nog steeds iets magisch. Dat als je gewoon iets neergezet hebt, dan mensen zeggen, wauw, dat jullie dit kunnen. En dat ze bijna niet begrijpen hoe zoiets werkt. En dat is iets wat we nog steeds aan het doen zijn en waar we nu steeds meer die kant op gaan. Als je begint en denkt van dit is iets waar iedereen wat aan heeft, wat ik me heel goed kan voorstellen. Of nou iemand is die zijn vader of zijn moeder wil helpen of andersom zijn kinderen op afstand. Dat zal ook een ander prijskaartje hebben dan als je zegt van we werken nu voor de financiële, voor verzekeraars, voor de financiële markt. Ja. Zijn jullie nog voor allebei of hebben jullie echt helemaal gewoon, is de prijs gewoon 10 keer omhoog gegaan omdat het logisch is? Nee, de prijs is niet omhoog gegaan zozeer, de aantallen zijn groter geworden. Want voor consumenten is dit gewoon, wat we doen is niet heel erg interessant. De grootste groei die we hadden was eigenlijk een use case die we helemaal niet verwacht hadden. We zagen in één keer, en dat zagen we, dat was ergens in volgens mij 2014 en 2015, daar zitten we nog steeds mee te worstelen, opeens heel veel gebruikers uit Turkije en uit de Verenigde Staten die onze dienst gebruikten. En we hadden geen idee waar dat vandaan kwam, waarom ze opeens onze dienst gebruikten. Echt, dat spoot omhoog. Nee. En toen keken we naar de data van actieve sales bedoel je? Zonder actieve sales, ja. En toen keken we ernaar, wat zijn ze aan het doen? Maar er kwam niemand bij die sessie om daadwerkelijk mee te kijken met hun. Dus er was altijd maar één iemand die sessie startte en niemand die erbij kwam. En we dachten, hoe kan dat nou? Wat gebeurt hier nou? Dus we gingen verder kijken, wat gebeurt er nou? Opeens vanuit de VS, een bepaalde stad. En het ontplofte echt gewoon. Allemaal sessies die gedaan werden. Dan ga je verder kijken, andere stad. En het ging heel snel. Dus toen keken we dieper en zagen dat vanuit de VS was het bijna allemaal Facebook. En vanuit Turkije was het allemaal porno. En ze gebruikten dus eigenlijk gewoon onze oplossing om een eigen firewall te bypassen. En dat is een totale oplossing die natuurlijk interessant is, maar voor ons niet interessant is. Nee, precies. En ze wilden ook niet betalen, dus dat werkte niet. Ja, het ging even over B2B of B2C. Ja. De investeerder die jullie een halfjaartje geleden hebben binnengehaald, die 2 miljoen, dat is het Alma Mundi. Ja. Fonds, dat is wel echt een B2B fonds. Ja, dat is echt een insurtech fonds. En ze hebben echt precies, dus die kijken echt naar die markt. Ja, en klopt. Hebben die ook een netwerk? Hebben jullie binnen gehad vanwege een netwerk of puur van voor het geld? Voor beide. Spaans is het geloof ik. Het is Spaans, maar wij zitten dus heel erg sterk. Zitten we bij de verzekeraarshoek en zij hebben een ontzettend groot netwerk binnen de verzekeraarshoek. Okay. Want Almamundi is ook een fonds waar dan weer verzekeraars in zitten en het is gewoon, het is makkelijk ook om vanuit
die hoek te groeien. En dat merken we ook echt hoor. Eigenlijk zijn er drie redenen waarom we met dit fonds in zee gaan. Nou, ten eerste voor het netwerk. En dat is echt, dat zeggen ze, dat moet zich natuurlijk uiteindelijk bewijzen. Het belangrijkste is nu ook gewoon het geld, want dat hadden we nodig. Anders dan ga je niet op zoek naar iets anders. Maar derde ook omdat, het is gewoon een partij wat heel goed bij ons past. Er zit gewoon een jonge kerel bij waar je makkelijk mee om tafel kan zitten en die met je kan sparren en die gewoon je probeert verder te helpen. Dus dat, En je hebt natuurlijk eerder investeringen opgehaald, dus het dilemma is voor jou duidelijk, maar leg ons nog even uit, weet je, ook nu weer. Dilemma is altijd zelf groeien, langzamer of geld ophalen, sneller groeien, ben je winstgevend. Ja. Waar zit je in dat spelletje? Ja, ik zit, het liefst wil ik gewoon zo snel mogelijk groeien. Ja. En dat is eigenlijk vanaf het begin af aan al. Want ik vind dat wij een heel mooi product hebben, waar we echt veel mee kunnen doen. Ja. Waarbij ik het liefst niet zozeer wil kijken van wat wil de klant doen. Dus wat je wil doen, is je wil een soort visie achterna gaan, maar je zegt dit gaan we bouwen. En dat betekent dat misschien niet meteen iedereen dat begrijpt. Daar heb je tijd voor nodig. En dat was in het begin, in 2012, hadden we dus eigenlijk iemand nodig die daarin geloofde. Van, Nicolas, ga het maar bouwen, ik denk dat het wel werkt. Ja. Maar een tijdje dan raakt het op. En dan moet je een keuze maken. Oké, hoe gaan we nu zorgen dat we ons hoofd boven water houden? Dan kan je twee dingen doen, opgeven. Of projecten doen, of eigenlijk toch een externe partij zoeken die je dan verder helpt. En mijn voorkeur ligt dan bij een externe partij zoeken die je dan toch verder kan helpen om dan echt die visie na te streven. Mm-hmm. Anders word je een soort consultancypartij. En ik denk dat we nu echt iemand hebben die visie deelt waar we naartoe willen gaan. En ook dat de verdere stappen ziet. En ik denk op dit moment is dat voor ons echt een hele mooie groeistap voor nu. Ja, en ben je in je operatie op dit moment al winstgevend? Gebruik je het geld echt voor de groei, terwijl de operatie... We vorige week maandag waren we winstgevend. Alleen zijn we maandag verdubbeld qua team. En nu zijn we dus niet meer winstgevend. Dit is al niet meer. Nou ja, daar kan je in ieder geval die maandag bij schrijven. Maar waar zit je uitbreiding dan? Zit die vooral in de sales en de marketing en het groeien? Want je product is, denk ik... Nee, het product is niet af. Het is echt. Nee? We gaan. Dus het is echt ongeveer 30% is ontwikkeling. Ja. Ik denk 30% is sales en 30% is soort operationeel en support. Dus dat is een beetje de verdeling. Ja. Zijn jullie niet heel goedkoop eigenlijk? Voor B2B? Klopt. Je zit in de prijsstelling, is bijna... Wij zijn heel goedkoop, inderdaad. Voor €26 heb je al een business account. Ja, absoluut. Wij zijn heel goedkoop. Maar dus ons model nu ook. En dat is een beetje ook wat je ziet uit de website. We proberen het een beetje technisch neer te zetten. Zodat we juist met partners werken. Die dan ons integreren in hun product. En dat dan proberen te verkopen. En dat is iets wat we hadden moeten wat we hebben geleerd. We verkopen dus niet alleen richting klanten... We verkopen ook nog eens een keer richting B2B. Maar dan doen we dat ook nog eens een keer indirect via partners. En dan hebben we geleerd dat als je dat wil doen... moet je je product niet alomvattend maken... want dan worden ze alleen maar bang voor je. Dan moet je dus juist zorgen dat je eigenlijk praat vanuit je techniek. Dat je laat zien, dit zijn we, dit kunnen we doen... en jullie kunnen heel veel waarde eraan toevoegen... door het op deze en deze manier te doen. Mm-hmm. En dat is wat we nu zien. Dus dit jaar wordt echt dat we gaan knallen met voornamelijk met grote partners... die er binnenkort aankomen. Hey, wat ik mooi vind aan wat jullie doen, we hebben hier heel veel start-ups aan tafel en weet je wel, meestal in het eerste jaar grote plannen en de exits die doen me al op aan de horizon, althans in de fantasieën. Jij bent nu gewoon 8 jaar bezig. Ja. Dat is gewoon lange adem. Ja. Toch? Als jij nu om je heen kijkt en je ziet jonge ondernemers, is dat ook iets wat je dan benadrukt en zegt, jongens, weet je... Als je iets tot een succes wil maken, dat is gewoon volhouden. Absoluut. Maar en ik denk zeker ook binnen het team. Weet je, het is niet een sprint die je trekt. En dat is iets. Het is echt niet in 2 jaar scoren en heel veel geld verdienen. Ja, kan als je veel geluk hebt, kan dat. Maar het is daadwerkelijk gewoon verwachten dat wat langer duurt dan dat je daadwerkelijk nodig hebt. En dan moet je met het begin. Al rekening mee houden. En ik denk dat is een beetje natuurlijk het oneerlijke van de investeringscyclus. Want juist dat hele optimisme. Ja, en iemand anders weet komt ook daar vandaan. Maar, precies. Ja. Die weet al, het is hartstikke leuk dat je dat hebt. Maar de kans is niet zo groot dat het werkt. Dus dat is. Ik denk dat iets wel is waar je juist die hele jonge ondernemers voor kunt behoeden. Zeggen, leuk dat je dat hebt. Maar zorg wel dat als dat niet is, dat je er ook een plan voor hebt. Dus dat is denk ik iets wat ik wel iedereen zou willen.
Dat plan B. Ja, dat plan B. En daar moet je nu al over nadenken. En dat is hetgene wat je eigenlijk niet wil. Omdat dat, je zit nog zo, ben je vol met het andere bezig. Maar je moet er toch wel over nadenken van dat het genoeg is. Het geld wat je ophaalt. Ja. Jullie hebben, je opereert in de wereld waarin goed personeel schaars is, goede promoteurs schaars zijn. Wat doe jij, wat doen jullie om mensen aan te trekken, mensen vast te houden? Nou, ik denk dat als je in Amsterdam zit, dat je echt een voordeel hebt. Ja? Amsterdam is echt gewoon een goede stad om mensen hier te... Vinden ze leuk om hier te wonen? Ja, ze vinden het leuk om hier te wonen. Nog steeds? Ja, ze vinden het, Of in toenemende mate is het... Ja, het is, je merkt, ik denk dat bedoel, we hebben natuurlijk een voordeel ten opzichte van Berlijn, dat Amsterdam in Nederland wordt gewoon veel Engels gesproken. Dus dat is iets, je bent toch een beetje daarmee aan het concurreren. Daarnaast, wij hebben heel veel mensen uit Zuid-Europa. Ja. Dus het Oostblok. Ja, en die komen graag deze kant op. Niet zoveel uit Zuid-Europa, maar echt Oost-Europa. Dus Oost-Europa, daar, ik bekijk ook jullie team, totaal internationaal. Ik geloof dat naast jou nog... Twee Nederlanders? Ja, er is nu... Van de vijf of zo? Ja, er was nu één Nederlander, is een meisje, Josefina. Ja. En er is net, dat is grappig, een nieuw iemand bijgekomen die net Nederlander geworden is. Dus, spreekt geen Nederlands. Hij spreekt wel Nederlands. Ja. Hoe kom je aan die mensen? Waar haal je ze vandaan? Want je zegt, Amsterdam heb je een voordeel, maar je moet ze nog steeds wel zien te vinden. Ja. Ja, we zijn natuurlijk heel sterk op de ontwikkelaars. Dus de ontwikkelaars die doen we via verschillende kanalen. Gewoon forums, maar ook gewoon proberen te zoeken via GitHub. Kijken wie de juiste skillset heeft. En voor de rest is het gewoon vacatures online zetten. En het werkt wel voor ons nu op dit moment. Ja. Dus als je denkt, als je gewoon een mooi profiel hebt, dan kan het denk ik. Kan je op die manier wel de juiste mensen aantrekken. Ja. Is er, als we het hier over internationale bedrijven hebben, komt op een gegeven moment ook altijd de cultuur langs. En de cultuur betekent dan, in Duitsland zijn mensen eigenlijk toch nog minder digitaal dan wij zouden denken. Of privacy is heel belangrijker ergens dan anders. Per land wisselt toch veel meer dan je in eerste instantie zou denken. Geldt dat bij jullie ook? Of zijn jullie eigenlijk een vrij neutrale tool die overal van waarde kan zijn? Ik denk zeker dat dat wel verschilt. Dus als je kijkt naar hoe mensen tegen onze tool aankijken, dan denk ik dat onze tool echt heel erg slecht is voor de Nederlandse markt. Ja? Ja, het is, want Nederlanders die houden er niet zoveel van om remote een meeting te hebben. Als je nog hier met mensen afspreekt, dan zegt ze, kom maar gewoon even langs, even koffie drinken en dan bespreken we dat wel verder. Dus niet, grotere landen is beter. Grotere landen is beter. Dus ik denk Duitsland zie dat al meer, dat het gewoon standaard is en dat ze ook de video aanzetten, dus een videogesprek voeren. En de VS is natuurlijk gewoon helemaal dat het gewoon normaal is om op die manier te opereren. Ja. Dus ik denk dat de afstand binnen landen een verschil geeft. En wat we daarnaast zien is natuurlijk dat zeker met ons product, we hebben een SaaS-product, dat het in de VS zijn de sales cycles gewoon veel korter. En in Duitsland is het natuurlijk allemaal lastig en privacy. Dan heb je echt partners nodig die je toch verder willen helpen. Ja. Want als je het direct doet, dan vertrouwen ze niet. Maar met een partner kan je dat makkelijker doen. Ja. Hey, als ik naar jouw vacatures kijk, want je had het erover, dan ga ik gelijk kijken. Ja. Van de 6 vacatures die je hebt, zijn er maar liefst 3 sales. Ja. Maar eentje development. Is het nog moeilijker om goede salesmensen te krijgen? Nee, het is meer dat we van heel veel van ontwikkelrollen hebben al vervuld. Dus die zijn er al. En van de sales hebben ook een paar nu al die al vervuld zijn hoor. Dus ik denk dat het wel ongeveer gelijk is. Valt wel mee. Het is juist lastig om een goede ontwikkelaar te vinden die dan goed aansluit bij het team en ook de juiste kennis heeft. Dus daar zit veel tijd in. Dus het is niet alleen dat je moet kijken van, hij kan een beetje ontwikkelen, maar dat je ook echt de tijd in moet stoppen om het te testen of hij daadwerkelijk daar het kan en of hij past binnen het team. Dat is misschien nog het meest belangrijke. En hoe doe je dat? Voordat je iemand hebt aangenomen? Doe je dan een proefopdracht. We geven een proefopdracht. Dus en sowieso heb je ook een filter erop zitten. Sowieso al dat bij de eerste vragen die je hebt om daadwerkelijk je cv te kunnen sturen, moet je een paar kleine dingetjes beantwoorden. Ja. Dat je daar al aardig wat mensen mee de uitkomst kunt filteren. En je hebt een paar keer gezegd, ik ben zelf technisch
Heb je er zelf nog tijd voor of ben je zelf alleen maar het uithangbord? Ja, ik heb er zelf minder tijd voor dan ik eigenlijk zou zeggen. Ja, gedeeltelijk wel. Ik vind, maar niet helemaal, want ik vind ook waar ik nu mee bezig ben, juist dat team uitbreiden, vind ik echt leuk om te doen. Te zorgen dat iedereen enthousiast wordt en eraan aan meebouwt. Ik vind dat je straalt veel enthousiasme uit. Dat is ook een vorm van sales, toch? Ja, absoluut. Ja. Ja. En je was hier 6 jaar geleden. Kijk voor het gemak eens even 5 jaar vooruit. Wat is er dan met jullie gebeurd? Ik denk dat eind dit jaar zitten we op een omzet van €220.000. Ik denk dat per maand, dus MRR, ja. We kunnen dan een vervolgstap zetten. Waarbij we nog dichter op onze techniek kunnen zitten om nog meer mogelijkheden te bouwen. Wat bedoel je daarmee? Nog dichter op? Wat we kunnen doen is, dus we kunnen websites aanpassen en daar waarde aan toevoegen. Ja. En ik En dat is eigenlijk al vanaf het begin van dat we met 2012 waren begonnen, stond het al in ons businessmodel. Daar willen we naartoe gaan. Want wat je ziet is met de ontwikkeling van software, is dat het steeds abstracter wordt. Dus als je kijkt naar echt het begin van computers, dan waren dat ponskaarten waar gaatjes in werden geprikt. En dan moest je naar een grote machine lopen die zo groot was als deze ruimte, die dan iets kon berekenen. Dat heb ik ook nog gedaan. 10 uit. En daarna kwam een nieuwe laag, was assembly. En dan kon je het een beetje makkelijker maken. Gewoon met via commando's kon je tikken. Hoef je niet meer die gaatjes te prikken, het scheelde al. Daarna kwamen programmeertalen. Dus dan kon je een beetje soort objectjes maken. En dat werd het echt objectgeoriënteerde programmeren. Daarna kwamen dynamisch programmeren. En nu heb je API's. Dus oké, leuk dat je module hebt. We gaan het aan elkaar koppen met een API-call. Dus hier plakken we dat aan. Dat. Dus het wordt steeds hoger. Je hebt nu frameworks en API's. Ja. En ik denk dat de vervolgstap is, dat zie je dus al met van die hele grote organisaties. Die hebben gewoon modules. Die hebben gewoon een website. Die hebben het liefst passen ze die niet meer aan. Want dat team wat het ooit gebouwd heeft, die bestaat niet meer. Ja. En om dat iets aan te passen, ook is het maar een klein dingetje, is dat lastig. Nou, met onze techniek kunnen wij daar iets aan toevoegen. Dan kunnen wij een willekeurige applicatie pakken en zeggen, ik wil die functie niet hebben. En dan maken we dat mogelijk. En dat is de vervolgstap. Dus dat is de vervolgstap waar we naartoe gaan. En dan denk ik dat we daar over, misschien over 2 jaar, daar een paar hele mooie use cases voor hebben waar we naartoe gaan groeien. Ja, en dat is echt wel een nieuwe stap. Wat ik wel bijzonder vind van het verhaal is dat je dat toch 8 jaar geleden al bedacht had. Nou, dat is echt, je hebt er tijd voor nodig, want ik bedoel, dat moet ook gewoon klaar zijn. In jouw gevoel zit je nog steeds in de tussenfase. In zekere zin wel. We zitten in de tussenfase om die kant op te gaan. Ja. Dus het is nu, alleen het verschil nu is, ik heb echt gewoon een goed team met goede ontwikkelaars. En die groeit keihard. Die dat snappen. We hebben nu ruimte, dat we nu daadwerkelijk gewoon die plannen ervan kunnen maken. We moeten nu alleen, zeg ik tegen iedereen hier, niet struikelen. Dus niet alleen volop blind op dat nieuwe idee gaan zorgen, dat we de juiste stappen zetten, dat we dat kunnen doen. Maar ook niet te langzaam zijn, dat iemand anders daar sneller gaat. Ja, wie is de concurrentie? Op dit moment, dit is een Blue Ocean strategie. Hier is nog niet iemand die daarmee bezig is. Er zijn een paar partijen die iets richting die kant op doen, maar dat is zo anders met hetgene waar wij naartoe gaan. Dit is echt voor ons super. Dankjewel. Bedankt. Over 2 jaar moeten we uitnodigen dan, toch? Ja. Gaan we doen. Geen 5 jaar wachten. Nee, dan gaan we. Nee, ontzettend bedankt voor je woorden. Jullie bedankt voor het kijken. We bedanken zoals altijd PQR voor de hosting van de website. Jetstream voor de livestream. Bier & Co. voor het bier. En Freedom Lab voor de gastvrijheid. Kijk je live, blijf kijken. Zo direct nog een interview en kijken op iemand. Dan weet je dat je ons gigantische archief kunt terugzien. Want mocht je de eerste uitzending over Surfly niet hebben gezien, dan is er vast nog eentje die je nog moet ontdekken. Normaal zeg je tot ziens. Oh ja. Ja, tot ziens, hè? Ja, dan, ja.